jullie hier samen zie. Ik heb namelijk geweldig nieuws. Wing en ik hebben elkaar eindelijk gevonden. Gevonden? Ja, als in samen. Verliefd? Schat, ik ben ontzettend blij voor je. Het spijt me heel erg. Van Bianca. Ja, dankjewel. Als ik iets kan betekenen. Nee, maar... Hé, wat markeert jou? Wat, ik condoleer Anton met zijn verlies? Ja, met het verlies van een vrouw die verantwoordelijk is voor de dood van mijn geliefde. Hou nou eens op, joh. Niet alles draait om jou, hè? Ja, moeder. Je zou mij moeten steunen, niet hem. In de sauna heb ik onverwacht genoeg een belangrijke les geleerd. Dat een man die sterk genoeg is om zijn zwakte te overwinnen, daardoor des te aantrekkelijker wordt. Zo zie je, met de juiste inrichting en temperatuur kan zelfs een vervelende kwaal als claustrofobie een positieve uitwerking hebben. Wat ben je aan het doen? Als jij mijn dochter gelukkig maakt, dan ben ik het ook. Echt? Ja, natuurlijk, schat. Je ziet er stralend uit. Ja, ik heb straks een zakelijke bijeenkomst, maar laten we even wat drinken met elkaar. Nou, misschien een andere keer. Ja, maar dit heugelijke feit moeten we toch even vieren? Ja, dat vind ik ook. Het lijkt alsof ik door een keuring moet. Terwijl wij elkaar al heel lang kennen. Nou ja, laten we dat achterwege. De waarheid is moeilijk, hè? Je werd echt gestoord. Jij verdient geen enkel medeleven. Van niemand. Jij verkettert je zoon, omdat hij wel begrip heeft. Heb je eens door hoe hard je hem wegjaagt? Iets voor school. En dat is geheim. Nou, er heeft dus iemand een werkstuk van me gejat en onder zijn naam ingeleverd. Dus sindsdien ben ik erg voorzichtig. Wat voor opleiding doe je eigenlijk? Interior design. Volgens mij was je iets anders aan het doen. We hebben veel fouten gemaakt, jij en ik. En toch hebben we nu een sterke, eigengewijde dochter. En ik vertrouw op haar oordeel. Goed, ik kan niet ontkennen dat ik vind dat ze beter verdient. Maar dat maakt niet uit. Het is haar keuze, die respecteer ik. Ga je verhuizen? Ja. Houston. Mm-hmm. Voor een jaar. Ja, voor altijd. Zoals het er nu uitziet. Een nieuw begin voor jullie allebei. Daar moet op gedronken worden. Denk je nou echt? Dat jij mij kan beledigen en dan zomaar weglopen? Ja. Ik ben alles kwijt. Ach, hou dat op. En daar laat ik jou niet mee wegkomen. Maar succes ermee. Onderschat me niet. Jij raakt namelijk ook alles kwijt. Alles. Te beginnen met je gezin.